Temptation. Nee, hè? Isa, Sergio en Xandee, Touch of Joy. Kijk eens op het terras, oh my god. Xandee, ja, dat is echt een ongelooflijk feestnummer, een feestbeest. En die kon ook doorgaan tot 's morgens. En na een opname aan de kust zijn wij ooit eens, op zo'n een of ander feest beland. Achteraf heel zat op het straat beland. Maar de politie kon daar niet zo mee lachen. En wij zijn toen opgepakt door de politie. We hebben een hele nacht in een politiecel mogen doorbrengen. En ook al wisten ze wie we waren, we mochten niet vertrekken. Wat ik wel zeker van ben, als een Koen samen jaar in de cel gezeten heeft, die hebben samen niks gedaan. Daar ben ik van overtuigd. Goed van get ready, hè? Hier is hem eigenlijk kalm, want je breekt de tent af, hè? Oh, ja, maar die is hyperkinetisch gewoon. Niet normaal, die heeft energie voor 10 Sergio's. Dat is onvoorstelbaar. Ik was altijd blij dat ik niet met Sergio in dezelfde kleedkamer zat, want dat was veel te druk. Dat kon in geen minuut ontspannen. Hè. Een toffe gast, hè, maar heel vermoeiend. Je moest soms de kleedkamer delen. Hè. Soms was dat fun, soms was dat dit, soms was dat dat. Maar soms kon er een keer tegenvallen. Ook alleen bijvoorbeeld de Peter van Laat bijvoorbeeld. Hè. Goeie gast, hè. Pas op, ik heb hem graag. Hè. Maar ja, die zit dan in de kleedkamer. En als je daar iets tegen zegt van... Hé, Peter zit tof, hè. En dan... Ja, dan, hè.